Woensdag storm gehad en 15 mm regen. De schade viel gelukkig mee. Dit is in de avond op dezelfde dag. Twee dagen later staan ze weer bijna rechtop. Tijd om een paar beoordelingen te doen. Het gaat me nu om de ontwikkeling van de plant en het type. Met type neem ik naast de stand en grootte van de bladeren ook het aantal en de stand van de stengels mee en de selecteerbaarheid. Dit is wel duidelijk veel te weinig ontwikkeling. Deze is al beter, maar nogal kruisig. Ook niet echt makkelijk om te selecteren. Ook deze heeft fijne bladeren. Toch staan er van deze vier rassen, die ik hier heb laten zien, ruim 7000 hectare pootgoed in Nederland. Deze heeft weinig stengels die omhoog schieten. Zo probeer ik goede cijfers te geven, zodat ik later een volledig beeld krijg van de klonen. Deze week ook een telersvergadering van de Natter. De echte liefhebbers hebben vooraf een aantal rassen bekeken. Door het extreme voorjaar weinig loof. Dit proefveld is niet beregend en van de regen een dag eerder is niet veel te zien. Het was een informatieve en gezellige middag en avond. Bedankt voor het kijken.